Smartwatches worden vaak gebruikt om slaapfases te meten. Ik ga jullie uitleggen waarom dat niet kan. Om slaapfases goed te kunnen meten heb je namelijk hersenactiviteit nodig en de meeste smartwatches, eigenlijk geen enkele smartwatch, die zorgt ervoor dat hersenactiviteit geregistreerd wordt. Dat wil niet zeggen dat ze niks kunnen. Want ben je namelijk een goede slaper en wil je een beetje weten hoe je ritme is, dus hoeveel je ongeveer slaapt en hoeveel je wakker bent, dan kan een smartwatch daar wel een beetje een indicatie van geven. Die kan het een beetje aangeven. Op het moment dat je een slechte slaper bent, dus je hebt bijvoorbeeld last van slapeloosheid, dan is het advies om geen smartwatch te gaan gebruiken. Op het moment dat je hem wel gaat gebruiken, kun je een te grote focus krijgen op je slaap en dat kan ertoe leiden dat je orthosomnie krijgt. En orthosomnie, dat is een heel moeilijk woord voor het feit dat je je slaap heel veel gaat meten en daardoor juist slapeloosheidsklachten kan laten verergeren. Dus smartwatches, gebruik ze verstandig.